2013 zijn er twee beloften die op het verlanglijstje van vrijwel alle grote profploegen staan. Twee renners die in hun categorie domineren in etappekoersen en eendagswedstrijden op werkelijk alle terreinen. De een spreekt Frans en de ander die komt uit Pijnakker. Julian Alaphilippe en Dylan van Baarle. Beiden worden een jaar later beroepsrenner en het lijkt een kwestie van tijd totdat ze net zulke sportieve veelvraten worden als bij de jonge broekies. De excentrieke Fransman bloeit onder de hoede van Patrick Lefebvre al snel op tot een wereldtopper. Maar bij onze landgenoot gaat het moeizamer. Van Baarle lijkt in Amerikaanse en later Britse dienst wat te verdrinken tussen de verdetten die hem, bewust of onbewust, wat klein lijken te houden. Zijn bescheiden karakter helpt ook al niet mee op weg naar ruksigloos kopmanschap. En waar Alaphilippe wereldkampioen wordt, Milan-San Remo wint, Strade Bianchi en 6 ritten in de Tour, prijken op de erelijst van Baarle koersen als de Ronde van Groot-Brittannië, Sun Tour en 2 ritten in de Dauphiné. Een prachtig lijstje, maar niet waar hij als junior voor zou hebben getekend, vermoed ik. Toch ben ik al jaren groot fan van Baarle. Ik bewonder zijn loyaliteit naar zijn ploeg. De uren die hij brommert op kop van een alsmaar uitdunnend peloton, zoals afgelopen weken weer in de Vuelta. En die uitzonderlijke keren dat het wel op zijn plek valt, zoals begin dit seizoen in Waregem, waar hij met een machtige solo dwars door Vlaanderen won. Voor die dagen kijk ik namelijk koers. Wedstrijden die worden gewonnen door harde werkers die eindelijk ook het verdiende loon eens krijgen. Niemand houdt toch van een veelwinnaar waarbij alles in de schoot lijkt te vallen. Ik hoop dat Van Baarle volgend seizoen weer eens onverwacht toeslaat. 1 keer maar. Maar dan wel in een topkoers als Vlaanderen of Parijs-Roubaix. Bovenop het podium met de bloemen om vervolgens de week erna weer op kop van een alsmaar uitdunnend peloton te sleuren. Want met of zonder renners in het wiel blijft dat zijn favoriete stekker.